Op het terrein van het voormalige Rabobankpand in Mook is zondag explosieven gevonden. Het terrein ligt op de hoek van de Groesbeekseweg met de bovenste weg. De vondst bestaat uit granaten en handgranaten, namelijk 2 mortieren, klein kaliber munitie en 2 handgranaten. De explosieven zijn naar Milsbeek gebracht, waar de EOD op een plofplaats ze onschadelijk heeft gemaakt. In Kekerdom is zondagmiddag een overleden persoon aangetroffen in een woning aan de Visserstraat. Rond 4:30 kwam de politie aan bij de woning waar ze het lichaam aantroffen. Direct daarna is de omgeving afgezet voor onderzoek door de Forensische Opsporingsdienst. Maandag liet een woordvoerder van de politie weten dat het gaat om een natuurlijk overlijden. De NS rijdt vanaf zondag 10 december een vernieuwde dienstregeling. Tussen Nijmegen en Arnhem Centraal gaat weer 6 keer per uur een intercity rijden. Dit geldt voor maandag tot en met donderdag in de daluren en op vrijdagen de gehele dag. In de avonden blijft deze hoeveelheid ook langer doorrijden. Op het traject Nijmegen via Breda naar Dordrecht komen er in de avond en in het weekend sprinters bij. Deze zullen dan 2 maal per uur gaan rijden in plaats van 1 keer per uur.